De organisatie Wang Okasi onder voorzitterschap van Anil Kunchbihari. En dat is een organisatie welke opkomt voor de mens met een beperking. Die vindt de verhoging van de sociale bijstand, vooral voor de doelgroep van 325 naar 500 SRD, nog steeds aan de lage kant. Vandaar dat de organisatie een petitie heeft ingediend bij het parlement. Het zou in feite ontvangen worden door Marinus B., de voorzitter van het parlement, maar op het laatste moment gaf de voorzitter te kennen dat vanwege drukke werkzaamheden hij de petitie niet in ontvangst zou kunnen nemen. Rut de Wind, de griffier, die heeft toen de petitie in ontvangst genomen. Anil Kunchbihari die plaatste wel een kanttekening en gaf aan, hopende dat het parlement issue welke vandaag is gepresenteerd serieus zal nemen. Wij van Stichting Wang Okasi en Stichting Down Syndroom zijn vandaag hier en mevrouw Nipte om een petitie te overhandigen aan de voorzitter van de Nationale Assemblée. Helaas is hij er niet. Hebben wij besloten om de petitie aan u te overhandigen. We hebben daarnet een voorstukje gehad. De media heeft dat stukje gemist. Het is goed om dat stukje toch even te herhalen. We hebben 2 weken terug, of 2,5 week terug, hebben wij een brief gericht aan de Nationale Assemblée, waar wij gevraagd hebben om een gesprek. En het gesprek zou gaan omtrent de financiële uitkering voor mensen met een beperking. De regering heeft besloten om de financiële uitkering te verhogen per november van 325 SRD naar 500 SRD. De doelgroep is absoluut niet eens met het bedrag, omdat 500 SRD echt niet toereikend is voor de doelgroep. Gezien de beperking, de aard van de beperking van vele van de mensen, maken ze extra onkosten. En met 500 SRD kan die doelgroep absoluut niet leven. Op grond daarvan hebben we besloten om een brief te richten aan de voorzitter van de Nationale Assemblée, waar we vragen om een gesprek om te kijken van hoe we uit dit probleem kunnen komen. Ik moet ook meegeven dat we ook een brief hebben gestuurd naar de president, ook om over dit probleem te praten. 2,5 week terug hebben we die brief gericht en geen van de partijen, nog vanuit het kabinet van de president, nog uit de Nationale Assemblée is op die brief gereageerd. Op grond daarvan heeft heeft de doelgroep het besluit genomen om een petitie in te dienen. Dat zouden we doen, ook hier en ook bij het kabinet van de president. We hebben dus een hele nette brief gestuurd en op die brief is er niet gereageerd. Afgelopen maandag hebben we dus contact gemaakt met de Nationale Assemblée om te vragen of we die petitie kunnen indienen, wanneer en waar en hoe laat. We hebben toen voorgesteld woensdag, dat was gisteren, en de Nationale Assemblée heeft aangegeven dat woensdag moeilijk zou kunnen in de ochtend, na 1 uur wel. Maar het beste zou zijn donderdagochtend om 10 uur. We hebben alle voorbereidingen getroffen om die petitie in te dienen en gistermiddag laat tegen 3 uur, half 4 hebben we het bericht gekregen vanuit de Assemblée dat ze die petitie niet kunnen ontvangen omdat de voorzitter het druk heeft, de Assemblée heeft het druk. Het heeft de doelgroep behoorlijk veel gestoord, omdat men kan me niet komen zeggen dat men pas 3 uur wist dat men het druk heeft en dat men die petitie niet kan ontvangen. Ondanks dat zijn we toch gekomen, want we wilden zien of werkelijk die petitie niet aangenomen zal worden. Ik ben toch blij dat u als griffier bent gekomen en dat u bereid bent om de petitie in ontvangst te nemen. We zullen vandaag die petitie aan u overhandigen en dat u het geleidt naar de voorzitter van de Nationale Assemblée. In een perfecte wereld zou de universele verklaring van de mens, van de rechten van de mens, voldoende garanties bieden om ieder individu te beschermen. In de praktijk blijkt dat bijkans 15% van de wereldbevolking
fysieke en sociale beperkingen ondergaan. Het VN-verdrag van 2006 in zaken rechten van personen met een handicap is een internationaal mensenverdrag dat rechten en waardigheid van personen met een beperking willen beschermen. In het verdrag wordt het aanmoedigen en beschermen van het gelijkheidsbeginsel in de maatschappelijke participatie van alle personen met een handicap op gelijkwaardige basis mogelijk gemaakt. Suriname heeft dit verdrag in 2007 ondertekend, waarna op 25 september 2015 de Nationale Assemblée het verdrag stilzwijgend heeft goedgekeurd. En op 29 maart 2017 geratificeerd. Daarmee heeft Suriname zich gecommitteerd om de rechten van personen met een beperking te respecteren, de rechten van personen met een beperking te beschermen, te voldoen aan de rechten van personen met een beperking. Dit verdrag is speciaal getekend om de houding en benadering van personen met een beperking te veranderen van het zien van personen met een beperking als objecten van liefdadigheid, medische behandeling en sociale bescherming naar het zien van personen met een beperking als subjecten met rechten die in staat moeten zijn om die rechten op te eisen en beslissingen voor hun leven te nemen op basis van vrije en geïnformeerde toestemming als actieve leden van de samenleving. Alle personen met alle soorten beperkingen moeten alle mensenrechten en fundamentele rechten genieten, vrijheden genieten. Hun beperking mag niet voorkomen dat ze onderwijs genieten, uiteraard afhankelijk van de soort beperking. Hun beperking mag niet voorkomen dat ze een baan krijgen op basis van hun deskundigheid. Dat ze toegang krijgen tot noodzakelijke informatie. Dat ze de juiste gezondheidszorg krijgen en revalidatie. Dat ze zich vrijelijk kunnen verplaatsen. Dat ze deel uitmaken van onze samenleving, erbij horen en ook als zodanig worden geaccepteerd. Recht op sociale bescherming, recht op privéleven, recht op bescherming, recht op aangepast levensniveau, toegang tot financiële diensten. Ik wil u eraan herinneren dat in de periode vanaf 2017 tot en met 2019 de toenmalige regering heeft aangegeven enkele acute maatregelen te hebben getroffen om de bescherming van deze kwetsbare groep te verbeteren, waarbij de volgende toezeggingen zijn gedaan. 10% van alle sociale woningen die de regering van plan is te bouwen, te doen bestemmen voor de noden van mensen met een beperking. De financiële bijstand van deze groep een wettelijke basis te geven. Optimaal toegang te verschaffen tot communicatie- en informatiebronnen. Het creëren van sociaal-maatschappelijke ontplooiingskansen voor deze groep. Thans, tijdens de heersende COVID-pandemie, hebben isolatie, loskoppeling, verstoorde routines, verminderde dienstverlening en niet te vergeten de thans heersende sociaal-financieel-economische situatie in ons land zeer grote invloed gehad op het leven en het mentale, soms ook fysieke welzijn van mensen met een beperking overal in de wereld en zeker ook in Suriname. Daarom ondersteun ik deze actie van de organisatie Wang Okasi en de doelgroep. Als ik kijk naar de maandelijkse uitgaven van een persoon met een beperking, komen we op tenminste 4.500 SRD. Dat hebben we tezamen berekend en opgesteld in een staat. De huidige bijdrage is met ingang van november verhoogd naar 500 SRD. Bij lange na niet toereikend voor deze personen die natuurlijk extra hulp nodig hebben. Het verzoek is dan ook gerechtvaardigd dat dit bedrag tenminste wordt verhoogd naar 1000 SRD. De Stichting Wang Okasi heeft een initiatiefwet ingediend met betrekking tot de belangen van deze groep. Op 3 december wordt gekenmerkt als de internationale dag van mensen met een beperking. Ik spreek de hoop uit dat in ieder geval op deze datum een aanzet wordt gegeven om de noodkreet van deze bijzondere burgers serieus en daadwerkelijk aan te pakken.
Onze stichting werd op maandag 20 juni 2011 voor onbepaalde tijd opgericht. De stichting draagt de naam Wang Okasi en staat ingeschreven onder het nummer 18984 in het Openbaar Stichtingenregister. De stichting stelt het zich ten doel de sociaal-maatschappelijke en economische positie van mensen met een beperking te bevorderen. Dit tracht de stichting te doen door deze doelgroep die kans te bieden, die stem te geven en die plaats in deze samenleving. Via de media hebben wij als organisatie vernomen dat de financiële uitkering voor de mens met een beperking, welke momenteel SRD 325 bedraagt, in november zal worden verhoogd naar SRD 500. Dit bedrag is helaas niet toereikend voor de doelgroep. Een situatie die meer de vorm van een pandemie heeft aangenomen dan een telkens terugkerend ruim verschil in de ondersteuning van andere behoeftige groeperingen door de overheid ten opzichte van de mens met een beperking, dus ook Stichting Wang Okasi. Om u een juiste weergave te geven over de thans reële kosten van levensonderhoud voor de mens met een beperking, sommeren wij in een aangehechte opgave enkele uitgaven waarmee deze doelgroep dagelijks geconfronteerd wordt. Hieruit zal meer dan duidelijk zichtbaar voor u en uw leden zijn dat onze doelgroep in een zeer ongelijke strijd is komen te verkeren ter overleving. Ze is moe om telkens weer afhankelijk te zijn van goedhartige familieleden, vrienden en vrijwillige donateurs om hun wezenlijk financieel tekort op te vangen. De rek en strek bij deze groep gevers begint langzaam maar zeker te verminderen. Onnodig aan te halen dat de COVID-19 situatie hier extra debet aan is. En ieder heeft het thans financieel extra moeilijk. Dit alles terwijl de overheid maar aan de kant blijft staan, terwijl de mens met een beperking overtuigend bezig is de ongelijke strijd naar een evenwichtige balans in ontvangsten en uitgaven te verliezen. Wij stellen om deze redenen voor dat de financiële uitkering verhoogd wordt naar minimaal SRD 1000 per maand. Verder vragen wij dat de conceptwet financiële uitkering van mensen met een beperking, dat al ingediend is door de Belangenorganisatie van mensen met een beperking, Stichting Wang Okasi en de Juris Neslo, op zeer kort termijn in uw huis ter behandeling wordt genomen voor goedkeuring en implementatie hiervan uiterlijk juni 2021. Een reactie uwerzijds zien wij gaarne binnen 2 weken tegemoet. Namens de Stichting Wang Okasi wil ik dan de petitie aan u overhandigen en namens de doelgroep mensen met een beperking. Alsjeblieft. Dank u wel. Dank u wel. Ik kan u de volle zekerheid geven dat de Nationale Assemblée deze petitie krijgt. En ik kan ook erbij zeggen dat de Nationale Assemblée aandacht heeft voor de doelgroep mensen met een beperking. Zaken zijn een beetje anders gelopen, waardoor de voorzitter u vandaag niet zelf kan ontvangen. Maar zoals ik eerder in het voorgesprek zei, dat ik de afspraak zal maken dat de voorzitter u zelf ontvangt.